Met deze enorme collectie filamenten die we hebben, wilde ik vandaag deze prachtige PLA Pastello filamenten aanpakken en in de video van vandaag gaan we dit geweldige schaakbord printen. Hallo, mijn naam is Alessio en dit is Spectrum Filaments. Ik had deze filamenten al een tijdje liggen, maar ik heb nog niet de kans gehad om er iets mee te printen, dus ik dacht, wauw, ze zien er geweldig uit. Ik hou van de matte afwerking hiervan en ze hebben een soort krijtachtige uitstraling en ik dacht, we moeten iets printen met dit. En wat is er beter dan een schaakbord? Voordat ik het schaakbord printte, heb ik natuurlijk wat tests gedaan met de klassieke Benchy en het resultaat was geweldig. Kijk eens naar de afwerking hiervan. Het is prachtig. Dit is de blauwe en dit is de roze. Ik vind dat ze er geweldig uitzien. Daarom besloot ik voor het schaakbord te gaan. Voordat we beginnen met het 3D-printen van het schaakbord, geef ik je wat details over de PLA-instellingen, maar je kunt ze hier op het scherm vinden of bekijk gewoon de link in de doos hieronder. Maar het werkt in principe net als normale PLA. De temperatuur is echter iets lager en natuurlijk staan de links van de filamenten ook in de beschrijving, evenals de maker World Link voor het model zelf. Om alle stukken te printen duurde het 17 uur per stuk op 2 verschillende platen. Voor het schaakbord zelf duurde het 7 uur en voor de doos duurde het ongeveer 6 uur en het werd geprint in PETG. De link staat in de beschrijving hieronder. Zoals je kunt zien is dit schaakbord heel bijzonder. Het is magnetisch. Alle stukken zijn magnetisch aan het bord bevestigd en het ziet er heel cool uit. Ik speel zelf niet echt schaak en misschien is dit een goede gelegenheid voor mij om te leren schaken. Je vraagt je misschien af, hoe is dit magnetisch? Nou, ik ga het je laten zien. En hier hebben we onze eerste set en in de slicer hebben we natuurlijk een pauze ingesteld, zodat we alle magneten zorgvuldig één voor één kunnen aanbrengen. En natuurlijk hebben we hier onze tweede set, waarbij de magneten op dezelfde manier worden aangebracht. En als laatste hebben we het schaakbord dat de meeste magneten heeft. Je moet geduldig en voorzichtig zijn, maar het is een vrij eenvoudige taak. Dan verwijderen we ze natuurlijk van de bouwplaat en controleren we op artefacten en kijken of alles in orde is en verwijderen we deze kleine steunen hier. Als we de stukken van dichterbij bekijken, zien ze er verbluffend uit. Ik heb niet alleen de Pastello PLA voor deze gebruikt, maar ik wilde ze een echt coole accent geven, dus besloot ik te gaan met onze zijde PLA en het ziet er geweldig uit. Het schaakbord heeft geen schoonmaak nodig, dus het is vrij eenvoudig. Verwijder het gewoon van de plaat en je bent klaar. Maar hier is het deel dat ik niet echt leuk vond. De doos zelf. Ik hou van het ontwerp, vooral dit patroon dat te danken is aan de infield, wat een heel goede touch is. Maar ik vind het ontwerp zelf niet echt slim, omdat het me heel lang duurde om de steunen te verwijderen. Het was een echte worsteling, maar het doet zijn werk zoals je kunt zien. Dus daar heb je het, deze prachtige stukken. Dit prachtige schaakbord geprint met Pastello PLA van Spectrum Filaments. Ik hou echt van de kleuren en ik denk dat de mogelijkheden eindeloos zijn, afhankelijk van je creativiteit. Zoals ik al zei, alle links staan in de beschrijving hieronder. Vergeet niet te abonneren, leuk te vinden en hieronder te reageren. En nogmaals, mijn naam is Alessio, dit is Spectrum Filaments en ik zie je heel snel in de volgende